Hotel-restaurant Du Hoe is een begrip. Net alleen geen Wuddem, maar ook 4 daarboeten. Al van het moment al dat oerpaken Johannes Siets maar zijn café begon in 1916. Eerst nog in combinatie met een slachterij, maar de horeca hield iets wichtiger. En ook nou binnen bier en koffie nog een wichtig onderdeel van het bedrijf, maar verder is er een soort verloren. Ja, dat is natuurlijk nou een hele hoorde horeca. Wij doen hele hoorde dingen nou. Wij doen catering en à la carte werk, lunch. En het is net meer alleen nog een jong slotje op een bar zetten, maar er gebeurt veel meer omheen. Ja. De eerste 50 jaar van het bedrijf wien benam met eten en drinken van groot belang. In de jaren 60 is daar het sliepen bijkwam, eens bij Tafel. En dat is komen doordat de dominee bezoek hier en die hier geen slierplak van die gast. En toen kwamen ze hier. Dat ze wat regelen konden. Nou ja, ik kan nou zei ze nooit nee. Dus er waren op zolder een beddel zet en een kjemmeke gerealiseerd. En daar had die man slipt. Het hotel met Santje Kamers is nou een van de wichtigste inkomstenbronnen van De Hoe. Maar de toekomst is onwis, nu er een paar kilometer verderop een Grut van der Valk hotel komt. Doch stiert de volgende De Hoe-generatie alweer klaar. Ik zoek de volgende generatie werken. De 5e, mijn huis is momenteel nou de 4e. En zoals het nou stiert, ik vermaak me prima in het bedrijf. Ik ben nou dik jaar hier werkzaam. En ja, wie weet, zal ik doen een aantal hier oergen nemen. De komst van onderordnet van der Valk zou ervoor zorgen kennen dat er een pad van de klandizie van De Hoe voortvalt. Doch had de Joodse eigenaar vertrouwen in de toekomst. Hoe onvoorspelbaar ook. De toekomst, ja, dat is een moeilijk beeld. Dus, als ik het weet, dan is het makkelijk werkje, maar dat weten we heel uit. Ja, we doen natuurlijk ons best om iedereen de zin te maken. De tijd zult leren of ze ook de volgende 100 heljen. De komende generatie denkt in alle geval van wol. Want Du Hoe biedt wat oors als al die grote hotels en ketens. We zijn heel huiselijk, we zijn persoonlijk en dat is toch weer heel wat oors dan dat je bij Van der Valk weer omzuggen.